2 heeft het klaar, maar zet door. Hier wordt gevochten. En dan met die temperatuur. Dit is knap. Dat gaat heel erg goed. Op handen en voeten komen ze straks over de finish. En daar gaan ze. De dames staan op 4. Dat was een steekschot door onze start 10 zijn gemaakt. Dus lang doen naar 2:17. Nee joh. Zakken bij wedstrijden en ook onverdiend verlopen bij de meerderheidswedstrijd in alle klassen. Kopgroep aftekent, een koploopstukken die wil zeggen. Wat lopen die meiden hard? Geef ze een warm applaus. We gaan even kijken of mama er is. Ik zeg, je hebt het heel dag geprobeerd, maar als je het zo fijn hebt, dan moet je ook gewoon uitstappen. Of je nou een marathon doet, of 600 meter, dat maakt niet uit. Een beetje pijn dan mag, maar als je echt door je enten gaat, dan houdt het het. Dus hun uiterste best om die 600 meter onder de zolen te krijgen en ze loopt nog steeds voorop. Wat loopt dat meisje? Maar daar gaan ze! Verschrikkelijk hard gelopen. Wat vinden jullie knap? Wat doen jullie verschrikkelijk je best? Kinderen, alsjeblieft niet over de baan lopen. Straks vallen jullie of vallen de atleten? Ja, nu mag je oversteken. Super. Nog steeds een jongetje. Heel goed. En ook Arie die finish. Super goed gedaan, Arie. En ik zie al een heleboel meisjes boven over te gaan lopen. Meisjes van groep 5.
Kijk eens even. De prijsuitreiking. Oh, zenuwachtig. Oh. Nou, we gaan